Pier en Marieke's jonggezoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Weer een krek leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Fratsen, elke rooi, kom maar mooi. Vrouw Hek. Oh. Wat dit er? We matten waarom? Mijn Joske, ik ga mijn Joske er lezen litten. Waar? Bij die heks? Ja, bij die vrouw Hek. Kiet daar even op een stoellijn en doet bijken in voor de doorstier. Ga ik het vergeten. Oh, kom mij. Bist gek. Ik kan er net weer in, hè? Dwars net. Ik won net. Het doogde net. Maar ik dwar net zonder Joske tussen te komen. Ik geef hem waarom. Kom mij. Oh, is bloes maar voor het hoest in. Wat scruten toffelt Marieke achter Pieroen het paard waarom. En er is nog iemand die het leven net waarom wil. Toe, kom maar bijken. Hey Pier, bijken wil ik net. Nou, ik kan het hier niet lezen. Hij piepert. Hij wil er echt net weer in. Dan bleef je maar steen. Ik ben zo weer waarom. Het stekje stiet nog hieven. Pier draaft het hiermoer om het hoes heen en klopt het weer aan bij de achterdoor. Zo, daar wiest alweer. Ik wil tocht. Doe hiest wat vergeten, hè? Mijn Joske, ja. Tot, zoek nog even op, Helje. Nou, kom er maar in. Doe wisten wij. Oké. Maar... Ja, daar is Josto van op, hè? Mooi Joske. Ik dacht, ik maait je er nog in. Ik wist dat het waarom komen zoest. Is dat Vanke net bij die? Die wacht het boeten. Op het paard. Dat Vanke vertrouwde mij net hier en dal, hè? Hoe heet zij ik alweer? Marieke. Oh, ja, Marieke. Ze zegt wat vreemd om haar heen. Ze dacht misschien dat ik je net doogde. Maar je moet me net bang te wezen, ja? Voor mij net te meesten. Ik dacht alleen nog maar wat onschuldige dingetjes. Zo'n twadde Joske. Ja, dat kon ik net litten. Dat vond ik leuk. Maar hoe haal je zo gauw? Net te volle vrije. Het is net zomaar een gewoon Joske. Dat twadde. Ik al shot er kreks uit als zijn eigen. Het is een Joske van 2 keer. 2 keer? Wat betekent dat? Pier, kist toch een geheim bewarje? Ja? Kist toch het erin, hè? Ja? Als dit Joske van 2 keer onloekst, kist 2 keer sa hut. Of 2 keer sa heeg springen. Of 2 keer sa 4. Alles was to dost maar dit Joske on. Dost to 2 keer sa goed. Ik dacht, dat is toch wel leuk, Fine, of net? Ja, machtig. Dat dacht ik wel. Do wist een toekbaaske en net bang. Meest kiezen. Die eigen oude Joske of deze? Eén van beiden. Eén van beiden. Kies net best maar 2 Joskes thuis komen wel. En nog wat? Dan kist wel een geheim bewaren, nou, dat hast toch zijn? Zo, dit 2e Joske is uws geheim. Dan moest hier maar geen 1 uur praten. Mij genieën? Ik net mijn Marieke? Nee, ik net mijn Marieke. Spannend, hè? Ding die er zien. Kist haast alles winnen. Kist altijd hudder en heger en fjedder als een oor. Nou, wat was het?
Neemt die oude of neemt dit tweede jaske mooi? Kist die vriendinnetje net volle langer wachtje litten? Tweede jaske. Mooi. Ik net oors verwachten van die. Maar wees er voorzichtig mee. Het werkt misschien net altijd. Alleenig als het heel graag worst. Begrijpst? Als het nodig is. Sjoch, neem het maar mee. En net weer slingeren litten, hè? Dank je wel. Hé? Waar is mijn orenjaske nou niet in bleun? Ga maar gauw naar Marieke. Oors wordt ze nog ongereisd. Pierin trok het keukentje naar de achterdeur. Hij viel hem wat vreemd. Hij betaastte het jaske, besjocht hem zelfs in het spiegel in de glas van de deur. Het is net oors als zijn oude jaske. Maar hij sjocht nog al wat oors. Op het oorjochtje luidt een liets balstjentje. Hij pakt het in de hoorn en zonder nooit te denken stekte het in de boeze. Daarin te naar boeten. Marieke stiet nog op hem te wachten, maar bijko naar riem. De hoen piepet on in je waai. Hast die jaske? Wat wordt het lang? Ja, die vrouw, ze maken nog een praatje. Nou, wat zie je nou maar? Ik wil je wij. Ja, ik ook. Kom mij. Hut erin. Pier zet sok. Marieke en Bijke draven achter hem aan, maar ze kunnen hem lang net bijhouden. Aan het eind van de lenen liet er hem in het gas ploffen. Wat wil je met die? Waarom vlecht ze het voort? Bist ons bang voor die heks? Bang? Nee, maar kist een geheim bewaren? Nee. Ik net. Daar ben ik bang voor. Hast een geheim? Oh, Piers is op, vertel. Eerder wat met het wiefke? Ik mij het die net vertellen, maar misschien komt er nog wel achter. Nog.